Dit is een bijzonder huishouden. Ja, dat kun je wel stellen, ja. Het is nou niet zo dat het echt alledaags is wat je hier tegenkomt, maar het is eigenlijk heb ik ze gewoon nodig om mensen te informeren over de natuur. En ja, alles wat je hier ziet gebruik ik zeg maar, in mijn lessen. En het leukste zou zijn als dat dieren zouden zijn uit Nederland. Maar het blijkt gewoon dat je er goed aan doet om mensen te teasen met dieren uit de tropen. Maar we moeten 1 miljoen boeten de straat op. Ja, daar draait het. Hè? De natuur van Nederland, dat is mijn ding. En het leukste is zo dicht mogelijk bij huis, want dan verwonder je de mensen het meest. De meest platgetrapte plant van Nederland. Dat is liggend vetmuur. Ja, hier. Het lijkt op gras, maar het is geen gras. Dan zeg je nou, dan is het mos. Nee, het is geen mos. Het is een mini klein rotplantje. En die groeit hier tussen de tegels. En ja, daar kan niet een bij komen natuurlijk bij zo'n bloem. Die bloemetjes zijn veel te klein. Maar hoe brengt hij dan die stamper en die stuifmeeldraden bij elkaar? Hè? Papa en mama bloem moeten tegen elkaar aan. Bloemen die wij kennen, daar komt een bijtje op af en die zorgt dat de stamper en stuifmeeldraden hun werk doen. Maar dit plantje, liggend vetmuur, die vindt het nota bene fijn als we over hem heen lopen of over hem heen rijden. Want dan wordt de stuifmeeldraden tegen de stamper aangedrukt. Dus hij wil dat we hem plat trappen. Hij wil dat er over hem heen gereden wordt. Dat vindt hij fijn. En precies, hij blijft precies zeg maar, tussen de tegels blijft hij groeien, laag. Ik moet echt heel goed nadenken om zo'n spannend verhaal over een boa constrictor of een wandelende tak of een giftige tarantula te vertellen. Ja, ze zijn giftig. Hè? Ze hebben giftanden en oh, dat doet zeer. Maar dit is natuur. Dit is overleven in ons land. Ja, mijn naam is Bert van Geel. Maar zo langzamerhand begin ik steeds meer bekendheid te genieten met de naam Bert Natuur. En dat is eigenlijk ook wie ik ben. Ik sta ermee op en ik ga ermee naar bed. Natuur is mijn ding. Het is aangewakkerd, zeg maar, in 1969. Toen was ik 7 en toen is mijn moeder overleden. Ja, dat is wel een gebeurtenis natuurlijk in je leven. En toen veranderde de situatie thuis en dat vond ik eigenlijk maar niks. En ik was heel graag buiten. En ik merkte dat als ik buiten was, dat ik een soort tot rust kwam. Het voelde, zeg maar, het buiten zijn voelde als een soort warme jas. En als ik dan een plantje zag, dan wilde ik ook weten wat het was. En zo kwam ik dan thuis bij mijn vader en zei ik van, ja, ik heb een vogel gezien. Een rode snavel, rode poten en hij was wit met zwart. En dan zei mijn vader, een ooievaar. Nee, pa, hij is veel kleiner, zoiets. Ja, dan weet ik het niet, dan weet ik het niet. En ik wilde het gewoon weten. En ik wilde dat niet alleen van de vogels, maar ook van de planten en van de bloemen. En dat zit nog steeds in me. Kijk, een knotwillig. Zo'n prachtige Hollandse boom waar iedereen helemaal blij van wordt. Maar eigenlijk zit je te kijken naar een schietwillig. Dit is een schietwillig. En een schietwillig kan 30, 35 meter hoog worden. En kijk, wij knotten hem op 2 meter hoogte. Maar dat betekent dat al die wortels die halen vocht binnen. En al die takken, hij komt 36, 37, 100 keer terug met 100 takken. Kijk dan, ik ben geknot. Hoezo geknot? Ik wil niet dood. Wappa! 100 takken erbij. En al dat voedsel moet in die bast. Maar er zijn zoveel bladeren, hij kan dat voedsel lang niet kwijt. En hij scheurt helemaal open. En eigenlijk zitten we te kijken naar een boom die gewoon uit zijn voegen barst. Het is pure, ik zeg altijd een beetje plat, bomenbeulerij. Waarom ben je dan geen bioloog geworden, Bert? Ja, dat is goed. Dat is een goede vraag. Kijk, mijn vader was politieagent, heeft bij de Marseillais gewerkt. Mijn broers zaten in het leger, de een bij de marine, de ander bij de landmacht. Mijn zus die deed het met een politieofficier. Dus het was allemaal uniformberoepen. En ja, als je 18 bent, dan ben je wat baldadiger. En mijn vader die zei, huppakee, het leger in. Daar heb ik geen spijt van. En ik ben mijn vader nog altijd dankbaar. Want ik heb 22 prachtige jaren gehad bij de landmacht. Daarna ben ik eruit gestapt. Ik ben uitgezonden geweest en ik heb nog 10 jaar gewerkt bij een organisatieadviesbureau. Maar 7 jaar geleden ben ik voor mezelf begonnen. Dit is mijn ding.
En mijn vrouw Hendrika die zei, je moet gaan doen wat je leuk vindt, man. Waar je goed in bent. Nou, de eerste jaren gaat het niet zo goed, maar nu de laatste jaren. Het is een gekhuis. Ik heb het hartstikke druk. Ik geef lezingen. Dagelijks kom ik op buitenschoolse opvang, lagere scholen, met de kinderen naar buiten. En het liefst ook met de ouders. Dat begint een beetje te komen. De volwassen mensen raken ook wat meer geïnteresseerd. En ik heb mijn handen er vol aan. En wat is er mooier om juist in deze tijd mensen meer aandacht te kunnen geven en meer kennis te kunnen overbrengen over de natuur. Wat willen beesten en bloemen in de natuur eigenlijk graag? Eten en drinken. Eén. Die weet ik nog. Ja! Overleven. Overleven. Dat is het belangrijkste in de natuur. Niemand, niks wil dood. Wil dit plantje dood? Nee. Wil een goudvis in een kom dood? Nee. Een snoek in de sloot? Nee. Een koe? Nee. Jij? Nee. Niks wil dood in de natuur. Helemaal niks. Hier, deze besjes zijn rood. Dat is... Heel veel mensen denken, ja, die zijn giftig. Nee, echt niet. Ze schreeuwen het uit, die besjes. Eet mij op. Die vogel die komt voorbij en die wil eigenlijk, wat? Rode besjes. En op de rem en hup in die struik en eten. Alles heeft een reden. Echt alles. Niets is voor niets in de natuur. Wat vind je al eens van Freek Vonk? Ja, dat is een goeie. Kijk, alles en iedereen die een bijdrage levert aan meer kennis over de natuur, daar draag ik een warm hart toe natuurlijk. En Freek doet dat op zijn manier. Maar wat zou ik graag televisie hebben op Nederland, dat je zeg maar meer aandacht besteedt aan de natuur in Nederland. De mensen hangen aan mijn lippen, ik krijg het steeds drukker en iedereen die krijgt in de gaten van, hé, maar dit is wel heel erg leuk. En mensen die moeten eerst even meegenomen worden naar de natuur in hun eigen land. En dan realiseren dit is eigenlijk nog leuker als Freek Vonk. En weet je wat grappig is? De kinderen vinden dat ook. Als ik 5 keer met de kinderen een uurtje buiten ben geweest, dan word je als het ware een soort held. Want je weet heel veel over de natuur en die kinderen die hangen aan je lippen. Maar volwassen mensen net zo. Dus nogmaals, David Attenborough van de BBC, Freek Vonk, allemaal prachtig. Maar iets meer inzoomen op de natuur in Nederland, dat hebben we nodig. Dat hebben we echt nodig.